Het is waasje, 5 maart, de dag dat, na Appelskeer, nou ek de rest van Nederland ophoudt met trajectcontroles. Het is ook de dag dat er verskate acties opdoeken om boer Tom de Groot te stiepjen. En in Bient zullen we jou het praten over schattencijfers in ziekenhuizen. Goeien en welkom bij Bient, het magazine van Omroep Friesland. Alle dagen boeten, je komen oerol. Van Klaas Nijboer is rijdekker het mooiste ambacht wat er is. Maar er zijn net een soort jongeren die te verkiezen. De instroom, ja, eerder eigenlijk heel weinig. Ja, er is wel een opleiding geweest, maar ja, dat is ook al gestart. Dan, ja, daar heb ik gewoon veel meer animo voor. Van Joen worden tijdens het Fries Sportgala de sportman, sportvrouw en de sportploeg van het hier bekendmaken. Er wordt een oeuvreprijs uitreikt. De beste Frieske sporter, de beste minder valide sporter en het grootste talent van Friesland. Het wordt Joen Ollier duidelijk. Voor u is daar verslagjouwer Andries Bakker. Net mij de enige die geen nominatie achter zijn naam staan heeft. Andries, bin alle sporters draaien al? Ja. Nee, ze zijn er allemaal net, Arjen. En dat is ook wel een beetje het lot van dit sportgala. Want van de 3 genomineerde mannen en de 3 genomineerde vrouwen is er eigenlijk maar één. En dat is Erke Zonderland, die de vrouwtitel op de rekstok helle het oude hier 2013. En hij zal dus wel daar wezen en naar al gedacht niet de sportman van het hier willen kennen. Want zijn compaan Jorrit Bergsma en Sven Kramer binnen om uit hier in de redenen net bij. Jorrit Bergsma zit in inzel voor de Wereldbeker. En Sven Kramer, zoals bekend, wordt morgen opereren en het seizoen beëindigen en is hier Joen ik net bij. Nou, de vrouwen is dan volle slimmer, want Antoinette de Jong is er net bij. Zij is bij het WK voor junioren in Noorwegen. Maar ik, Manon Kamiga en dus de grote favoriet Irene Wust zitten ik weer in inzel bij die Wereldbeker. Dus wat dat onbelangrijk bij de man en de vrouw is het wat karig, maar de andere categorieën ben je er allemaal wel. Nou, gelukkig maar. Maar Andries, Irene Wust, die is nomineerde van Fries sportvrouw. Maar zij komt toch gewoon uit Goorlen, uit Brabant? Klopt, maar zij vindt zelf wel dat ze ik Fries is. En het heeft ermee te krijgen dat ik de familie van haar en vooral haar huidskant uit Friesland waar komt. Dus ze had ik zijn van ik wil als Fries te boek staan en dus ik in aanmerking komen voor deze prijs. In tegenstelling tot bijgelijks Mark Tuitert, die hier ik een huis heeft op het Jereveen. Een van de selectiecriteria is dat je een jel hier in Friesland wonen moet. Dat zou ik van Mark Tuitert hielden. Alleen Tuitert het zijn toen hij Olympisch kampioen was in 2010. Ik beschouw mij als een Rieseler en net als een Fries en daarom komt hij er net voor in aanmerking. Maar iedereen wist, dus Joen wel. Oké, Andries, want Safie, we komen later in dit programma nog even bij die weer waarom. Ja, beelden van de militaire oefening Dutch Bison. 2 weken lang, 1300 militairen broekten 10 dagen lang uw provincie als oefenterrein. Programmamaker Houwe Pieter Klaus die maar de soldaten op een paard en volgen de hele operatie van binnenuit zijn documentaire. Wordt komend weekend uitgestuurd. Houwe Pieter, welkom. Ja, dank u voor je. Ja, volgens mij heeft je nooit in militaire dienst zitten, hè? Nee. Hoe wie het dan? Ja, ik wel, dat zeker. Wat hier staan? Ik wie gewoon soldaat. Oké. Maar hoe wie het voor jou om in één keer deel uit te maken van zo'n oefening? Nou, als burger best bijzonder. Het is sowieso wel bijzonder dat zo'n complexe organisatie als burgers zijn, dan zit het er al heel ingewikkeld uit. Dus dat je de volledige vrijheid krijgt om te werken. Dus dat wie voor mij wel hartstikke mooi natuurlijk. Dus het wie uniek. Een nieuwe wereld. Camouflagepak on en dan alles registreren. Ja, en trok greppeltjes en nee. Ik hier gewoon de clean on. Ja, ik mocht net in uniform, want het gevaar ervan is dat ik ken de regels van het leger natuurlijk net. Hè? En als mensen mij als militair onzingen, dan zou het wijs kunnen dat er misverstand uit ontstaan. Ja, maar dat is programmamaker. Ja. Maar hier is geen cameraman bij die. Hè? Hier is gewoon zelf mijn camera op paard. Ja. Cameo nemen we dat. Cameo, ja. En mocht dus alles filmen? Ja, ik mocht alles filmen. Dus ik ben in de zogenaamde war room geweest, waar de plannen dan uitstippelen worden. En dat is natuurlijk hartstikke mooi, want daar komen normaal geen camera's. En wij mochten er wel, of ik mocht er wel wezen. Ja, we zien eigenlijk de beelden. Dit zijn dus beelden van die documentaire die tak om weekend uitgestuurd worden. Ja. En hoe gingen de soldaten eigenlijk met die om? Ik bedoel, wie is een beetje happig op journalisten?
Nou, ik heb gewoon alle meewerking gekregen. Het is als je de feestje met enorm bezuinigen, of het enorm bezuinigen, of er is enorm op bezuinigen. En zij wilden natuurlijk heel graag zien laten wat zij doen. Dus ja, ze hebben hartstikke mooi meewerken en die militairen en ik, die vonden het leuk dat ik er weer. Ja, zo'n oefening, hè? Want het komt ook onder water in de documentaire. Maar wat is nou het nut van zo'n oefening? Daar doe ik even de plakvervangend bataljonscommandant. In Oeruzgan hebben we eigenlijk binnen 3 weken 2 mensen gesneuveld. En ik denk een 20-tal gewonden. We hebben een aantal zeer zwaar gewonden. Dat hebben we gelukkig net naspelen. Maar soms denk je wel eens bij training voor. Maar toen heb ik een aantal situaties meemaken waarvan ik dacht, hey, dit is wel weer. Uiteindelijk hebben we ergens een hele groot incident gehad met 28 mensen, Afghaanse burgers, afgevoerd worden met helikopters. Dat ben dingen die we wel getraind hebben, maar toen we trainden zijn we dit is onwerkelijk. En waarom moeten we dit trainen? En wat woest u eigenlijk met dit programma, deze documentaire? Wat woest Sjen litten? Nou ja, hoe werkt het zo'n oefening? Hè? Want het is een hele grote oefening. Normaal oefenen ze in Drenthe. Volgens mij wist ik was op training in Drenthe. Ja, Havelte, ja zeker. Ja, precies. Dus dan In een hutje op de hei. Ja, nou, dit is wat ze in Friesland doen. Dat lijkt eigenlijk wel een beetje op missies als Oeruzgan, Irak. Wat ze hier dienen, is een stabilisatieoefening. Dus vrede en veiligheid bewaken. En onderdeel daarvan binnen sociale patrouilles rennen, praten met burgers en voertuigcontrole, nou dat soort dingen. Ja, maar Dus hoe reageren, wat heb ik wel benijd naar, want het is dus midden in uw eigen provincie, in Friesland. Hoe reageren de mensen eigenlijk? Heel positief. Ja, mijn idee wie als ze weer positief, of het maken ze helemaal niks uit. Van als ze maar net te volle skeermaatje. En het is wel grappig, ik wie bij een voertuigcontrole ontfilmen en te wie dus aan militair die praten geen Fries. Ik ben wel Friese militair, maar net iedereen natuurlijk. En die vrouw in die auto die zei, ja, dan moest dit wel verstaan, want dat krijg je in het boetland krijg je direct mathematisch. Zij praten gewoon Fries. Zij praten Fries, het zijn jongen die dat net verstaan. Ja. En die moesten hem redden. En ja, dat is wel grappig, want dat gebeurt natuurlijk in Mali straks misschien ik wel. Ja, nog 2 van zulke voorbeelden zie je ook in de documentaire. Laten we even naar Sjen. Dus je hier heel akker wat terug of Ja. ik heb beter s'nachts komen, want dan rent je s'nachts al wat gespuit rond. Hij is meer kans op vandaag wel echt weer, hè? Dat is wat nice of zo. Eventjes spelen? Ja. Wordt er ook bij je. Ja, maar dit alles nou filmen. Mocht dus echt alles filmen, maar is het echt net gewoon een geweldige PR-stunt van Defensie? Ja. Om En Sjen te litten van, wij doggen er echt aan, de landmacht. Ja, zij lieten maar zijn oefening zien van wat doen wij? Wij zijn onspreekbaar. Wij doen het aan. Want als je net jongen wordt, dan doe je er ook net aan. Oké. En daarom win ze in Friesland. Oké, tieren dank van u het lis. De documentaire wordt komend weekend uitgestuurd op Omroep Friesland televisie. Rijdekkersbureau Jelle Batema van Semar is verlegen om nieuwe rijdekkers. En toch is het allermooiste ambacht dat er is. En dat zei het Klaas Nijboer, die het eerst vakantiewerker begon en toch de baas zelfs oplaat waard. Misschien willen jongeren net een beroep waarbij je alle dagen boeten binnen en hele dagen op een dak zitten. Bient shot deze week bij jongeren die het voor een ambacht kiezen. Joert Klaas Nijboer. De uitdaging om van elke dag weer iets moois te maken. Dus reparatie of naaien, het is het bloedt mooi. Ja, en je bent altijd boeten door, je komt overal. Van hier op een boerderij of op een grote villa, dat is, dat vind ik mooi om te rijden. Wat woest worden toen het lied wist? Toen ik lid weer, zeevaart. Ja, Heel wat oors. heel wat oors, ja. En waarom is dat net wun? Altijd van huis en ja, toen ik opleiding die had, toen ik denk dat het niks meer voor mij. Hoe bist er bij kwam? Via vakantiewerk. Eerst maar de reis snijden en dan het skiermaatje en het trotbien van draait. En toen vregen ze me. Had ik het vaker leren horen. Is het moeilijk? Nou, het is wel, je moet wel weten wat je doet. Ik kon wel nooit leren hoe en verder je echt zelfstandig rijden kennen. En waar zit hem dat in?
Ja, het is een natuurproduct. Net een boskerij is gelijk. Nou ja, het dak, nou ja, goed, dat is ook oerlijk net gelijk. Hey, maar door weet wat je doet. Want hoe moeilijk is het om jonge meisjes om naar je personeel te komen? Op zich best wel moeilijk, want de instroom, ja, eerder eigenlijk heel weinig. Ja, er is wel een opleiding geweest, maar ja, dat is ook al gestart. Want ja, daar heb ik gewoon veel meer animo voor. Dus ja, je krijgt nog wel eens in je, maar ja, goed, die hek je soms ook weer af. Dus op zich het is zwaar werk, maar ja, altijd boeten wijzen. Komt de fysiek wel op ons, denk ik. Ja, op zich wel. Nou goed, ik wil liften en alles. Ja goed, het is wel je handwerk, dus ja, misschien dat het nog leiden. Wat doe je Jim om toch van naar je onwaks te zwargen? Ja, we gaan hier dagen op het bedrijf gaan. Nou ja, kost kwalen probeer ik ook eens wat te berekenen. Ja, de mensen die je kennen, die het ben gaan om te vragen van, ligt het wat of probeer eens mij te rennen. Echt een bronslien. Ja, probeer om eens wat mensen erbij te krijgen. En zij die zelf oplaat. Ja. Bij het bedrijf had de baas mezelf opleid. Ja. Is er genoeg toekomst? Ja, op zich wel. Er is een hartstikke soort werk naar. Rijdt is een natuurproduct, had altijd onderhoud nodig. Dus ja, de laatste jaren ben ik een helper en nijbouwd. Dus ja, dat komt al een onderhoud aan. Dus ja, er is meer dan zat werk in de toekomst. Het ziet er goed uit. Ja. Voor de rijden wel. Mooi, dan zorgen we bij de cheeseborkerij op het Ameloon. Robert van der Meulen hoefde geen moment nooit te denken doet de cheesemakkerij in koe. En dat wiels de Krek van Squallekaam als sportinstructeur. Dat is mooi. En kijk je wat dat zijn, we gaan nog even weer waarom naar het Heerenveen, naar verslagjouwer Andries Bakker. Andries, ja, nomineerd was Fries Sportman van het jaar bij Sven Kramer, Epke Zonderland en Jorrit Bergsma. Waar het nevens die de grootste kans? De grootste kans, denk ik, heb ik Zonderland en bij de vrouw Irene Wust. En dan komen we bij de sportploeg en die staan in Jonkermie. Daar gaan we even maar praten, want Cambuur is een van de drie kandidaten die de sportploegprijs winnen kan. Nou, Jonker het GS-baanteam en de ploegachtervolging van de Malië op een lange baan, Henk de Jong. Cambuur als voetbalclub nomineren, mooi. Ja, daar ben we heel blij mee. Dat is toch waardering voor wat we vorig jaar gedaan hebben. Dus nee, we zijn er wel trots op dat we nomineerd worden. Ja, het is 2013 natuurlijk dat je nomineerd binnen. Lucas, Excelsior uit, die kampioenswedstrijd, dat is nooit meer vier te denken. Dat is wel een heel mooi moment geweest, denk ik. En ja, zeker voor iedereen die Cambuur een warm hart toedraagt. Ik denk dat dat een moment is om nooit te vergeten. Na zo'n lange tijd weer terug de Eredivisie in. Ja, en dan deze nominatie is dan hartstikke mooi. Ja, meestentijds dan is het net een betellen voetbalclub die het nomineerd is bij dit soort prijzen. Henk de Jong, is dat voor hem wel een soort belening? Ja, ik denk dat het wel uniek is dat een voetbalclub. Voor mij had ik met zijn boys bij een keer genomineerd was. Toen we het zo goed in. En toen werden we het net. Maar nee, dat is wel leuk voor ons. Het is een extra stimulans om het nog beter te doen dan dit hier. Ja, want je zit er van een wedstrijd in Ajax, Lucas. Dus je mag hem sowieso inhouden. Ik al win hem die prijs. Ja, eigenlijk wel. En ik denk als we zondag bij Ajax winnen dat we volgend jaar weer genomineerd zijn. Ja, je hebt toch het een GS-baanteam en dat lange baan rieden. De ploegenacht van, ja, dat kan je niet verzinnen. Appels en paren, wat is het? Ja, dat is even spannend. Als je nou al die Heerenveen supporters op die GS-baanteam stemt, dan ben je weer denk ik. Maar we short, het is gewoon een aardigheid en is gewoon heel leuk. Sjelt Alwassi, dank u wel, succes. Oké, dankjewel. Ja. En we komen aan nog één keer weer waarom bij Andries Bakker. Als je naar het ziekenhuis moet, dan wil je wel graag weten of je daar goed verzorgd wordt. Zo'n oude sneeuw bij ziekenhuizen verplicht om de cijfers in een bier te maken. Deze cijfers zeggen wat over de kwaliteit van de zorg die het een ziekenhuis levert. Zo zei het de Nederlandse Zorgautoriteit. Ik praat hier over met Margrethe Graaf, directeur van Zorgbelang, en met Tjeerd Riepma van het Jongens Konst ziekenhuis op het Heerenveen. Welkom beiden. Margrethe, dat ik medaille uit aanzetten. Vind je het eigenlijk belangrijk dat deze cijfers echt in een bier maken worden? Ja. Dat vinden wij zeker belangrijk, want het is gewoon goed dat mensen weten hoe de zorg ergens is. En dat ze cijfers hebben, dat ze gegevens hebben om een goede kaart te maken voor een ziekenhuis. Ja, zullen we eerst even zien naar de cijfers, dan weten we gelijk eigenlijk wat we het echt over. De cijfers worden uitgedrukt in HSMR, Hospital Standardized Mortality Ratio.
Het al stergevallen dat plakvoen had, wordt dan aanzet in de stjetten die je verwacht je kennen nevens het landelijke gemiddelde. Daarbij wordt rekken houden met onder oren het soort patiënten en de klachten dat ze maar opname worden. Het landelijk gemiddelde HSMR is stelt op 100. De Friese ziekenhuizen komen in 2012 alle keer uit op een HSMR van boven de 100. Het MCL in Ljouwert had een HSMR van 118. De jongens kans op het Jereveen 116. Naar Smellingen in Drachten 103. En het Antonius ziekenhuis in Snits komt uit op 115. Maar jouwt aan dat het onleveren van de gegevens voor de berekening net goed gaan is door een nieuw registratiesysteem. De Sionsberg in Dokkum hoedt geen HSMR op te Jan door de aard van de zorg die het ziekenhuis biedt. Ja, Rietma, je bent dus van Jongens Kongens. En we zorgen het correct, je hebben een HSMR van 116. Ja, je staat er lekker op. Hege kennis net. Nou, het kan nog heger, maar nee, daar ben ik net blij mee. En we zijn er echt van schrokken, omdat we oriëren altijd correct onder het gemiddelde zitten of er vlak boven. Onder de 100? Ja, onder de 100, dat is dan het gemiddelde. Hij had niks meer absoluut aantal uit te staan, maar dat is het gemiddelde wat opzet is. Maar hoe kan dit dan? Ja, dat hebben wij dus natuurlijk ook afvregen. Dus zodra wij voor het hier de cijfers kregen, toen hebben we daar trouwens ook liek Iepenhieten van Zaken Union, hebben we volgens mij ook nog wel bij Omroep Friesland hebben we dat Union van nou ja, dat we daar verschrokken binnen en dat we erin doek binnen. Nou, toen hebben we liek als jongen van we moeten beter registreren, maar we zorgen ook naar hoe we de zorg zelf verbeteren kunnen. Dus ja, hoe kan dat? Nou, dat wordt wat een technisch verhaal en ik wil ook net de boord in de verdediging, want je jaren ervoor te zwaar dat je alles op orde hebben. Nou, dat hebben wij inmiddels. Het blijkt ik wel van zonder dat wij al ingrepen in de zorg, zien wij nog al dat we voor het jaar 2013 en daar hebben we al inzicht in dat we weer onder het gemiddelde zitten. Dus je kind er een berg ontwan. Dit onverlet dat je als ziekenhuis zwaar in dat je het op orde hebben. En, nou, dat maar wil je dan eigenlijk zeggen van dat er registratieflaters maken binnen? Ja, ek. Maar het, wat ik al zei, van het gaat net alleen nog om registratie. We vinden dat dit onjouwt van je mat in de inhoud doeken van waar kunnen wij de zorg verbeteren. En dat gaan we ook doen onder de hand van dossieronderzoek. We gaan de dossiers van de mensen die het stonden binnen in het ziekenhuis, die gaan we eruit lichten van hey, hier wij ook dingen in de zorg oorsdwang kennen. Nou, en ik ben ervan overtuigd dat de zorgbuis goed is, maar dat kan altijd beter. En daar gaan we nou naar zien. En dat had zo'n cijfer, nou dat maakt het hier wel even extra scherp. Dat wil je het hier daarna net weer hebben. En omdat het eigenlijk alle jaren goed gaat en we onder dat gemiddelde zien, dan hebben we direct net z'n volle vierde nation. Ja, maar ben je toch net benauwd dat mensen zeggen van ja, we zorgen naar het cijfer, het is goed of het is een min ziekenhuis. Daar heb je toch wel mee te krijgen. Ja, en dat ben ik helemaal eens. En daarom hebben we er nou echt heel veel aandacht aan besteed. We hadden al rond een maand hebben we er al heel wat uren in stutsen om in die dossiers te zien en naar zien van hey, hoe zit het nou met de registratie? Maar toch te let? Nou ja, achteraf wel over dit cijfer dat je daar zou is joggen, want je moet net in een positie komen dat ik meer al verdedigen moet van hoe kan dat nou? En dat wil je eigenlijk net, terwijl je wel ervan uitzoeken bent dat het goed is, maar dat moet je echt transparant tonen kennen. Dus ik ben er ook helemaal net op zin om die cijfers hier op een baat te maken. Dat is juist een goede zaak. Ja, en dat, Margreet, dat was toch ook, hè? Transparantheid, hè? Daar hammers toch altijd op, hè? Van, dat maakt zo transparant mogelijk. Ja. Maar wat moet je als patiënt onloeken van deze cijfers? Nou ja, je kan er op dit stuit nog net een hele protte mee, want het is de eerste keer en de registratie, iedereen gooit het erop, maar het is wel een mooi begin. Hè? Dat alle ziekenhuizen zeggen van, oh, dan maar we eens even naar Sjen. En in het Haga ziekenhuis en het Ruwaard van Putten ziekenhuis, daar hebben ze afwijkende sterrencijfers op de afdeling cardiologie, daar ben ze indoekt. En toen komen er toch wel wichtige dingen boven. En dat had iedereen wel in de krant te lezen kunnen. Dus het is een aanleiding om verder te Sjen. En dat is mooi dat alle ziekenhuizen dat ook doen. Maar er zijn ook gegevens die het van belang binnen. En voor sommige aandoeningen is het sterrencijfer volle wichtiger voor oren. En een sterrencijfer voor een heel ziekenhuis zijt net zo volle. Want de ene aandoening kan wel volle beter wijzen de oren. En het gemiddelde, ja, dat zijt dan net zo volle. Nee, maar van Friesland scoort wel heger als het landelijke gemiddelde. Is dat dan wel zwaarwekkend? Ja, kijk, net zo goed een vinger achter krijgen. Omdat we oriëren eigenlijk onder het gemiddelde scoren. Dat wie bij ons zat. Het is nou in hier een uitzitter geweest. En, nou, daar hebben we, maar net alles is te wijten omdat je de zaken administratief net van elkaar hebt. Nee, zeker net. Dus daar ben ik wel benieuwd naar dat je daar wat breder onderzoek naar doen kan. Van hoe kan het nou dat we, nou, wat je al zei, van dat alle ziekenhuizen eigenlijk boven dat gemiddelde scoren. Hoe kan dat nou zijn? En er zijn wel wat oorzaken. Dat zit hem ook wel wat in techniek. Maar nogmaals, daar mag ik net de bot in vervallen. Want dan misken je misschien oren-dingen. Maar ben je wel benauwd dat patiënten nou misschien voortblijven bij je? Nou, goed, je moet het inderdaad, wat mevrouw de Graaf zei, ook in dat licht bezien. En het is natuurlijk ook net zo dat je vooral je oordingen in het ziekenhuis komen waar je sterren kennen. Zo is het ook net. Het is natuurlijk een deel van de ziekenhuiszorg. Gelukkig net, zo kan zeggen. Nee, gelukkig net, hoor op. Maar je wil vooral graag dat je oortonen kennen dat het goed is. Nou, daar ben ik nogmaals, wat ik zei, daar ben ik van uitzoeken. Maar dat moet je nou echt zien laten in die cijfers. En omdat er nou zo volle aandacht
aandacht aan besteed wordt, krijg je wel dat iedereen in ieder geval zwaar dat de registratie op orde is. Dus ik ben het wel met mevrouw de Graaf eens dat je over een per jaar, dan kun je echt die cijfers vergelijken geven met elkaar, want dan kan daar niks meer om mankeren, want dat had iedereen natuurlijk op orde. Ja. En dan, dus dat is eigenlijk nog een pluspunt van de cijfers die nooit op tafel komen. Elke niet het wel aan zien administratie op ja, ik snap ik net zo goed dat sommige ziekenhuizen daar zo moeilijk over doen. Je moet er gewoon iepen hoe wezen. De meeste tijd juist dat je het net iepen hoe bent. Ik denk dat je dan nog meer argwaan wekken. Dat willen wij net, hou ik net in. En nou, over een paar jaar. Maar is dit een goede stap, denk ik, dat je hier echt wat mee kennen. De manier waarop ze berekenen worden, daar moet ik nog even naar jongen worden. Want nu kan het wezen dat een ziekenhuismeisje wat correct naar huis stuurt en daar sterren ze, dan telt het net mij. Ja, dat kan vanzelfs een beetje rare dingen opsmieten. Dus daar moet nog naar jongen worden. Maar ik denk inderdaad door een per jaar en dan oorgegevens en cijfers erbij. Nou, dan zou dat mooi wezen. Ja, want de vraag is of het bij een kar van een ziekenhuis dus beïnvloedt je litten door de cijfers. In de praktijk blijkt het advies van de huisdokter van het meeste gewicht en het plak dat het meest wijnen. In Ljouwert gaan de meesten logische wiers naar het MCL. In Snits gaan ze naar het Antonius. Maar de inwoners van Grauwbiegelix hadden kar uit de ziekenhuizen van Snits, Ljouwert of het Jereveen. Litten zij haar lieden door de cijfers. Nou, ik vind het op zich wel goed dat je dat zo transparant mogelijk communiceren met iedereen die het gebruik maakt van die ziekenhuizen. Maar ik vind het heel lastig om die cijfers te vergelijken. Ik had ik even volgen, zo'n academisch ziekenhuis die staat voor een orenproblematiek dan een lokaal ziekenhuis. Dat ken ik maar de leeftijdsopbouw te maken hebben van de bevolking die er komt. Dus ik weet net zo goed hoe ik daarover oordelen moet. Daar hou ik wel rekening mee. Ik laat het wel de ik ga nog eens om de peper alleen voor die lalde. Dus als je nou een ziekenhuis kiest, welke wordt het dan? Nou, ik denk dus die de minste sterke vallen raken. Dus. Maar dat ligt me net aan wat voor operatie je moet ondergaan. En als het een sterftecijfer is dat een totalisering van alles en niet van de specifieke operatie die ik dan moet ondergaan. En als de dokter zei voor deze operatie is Ljouwert het beste, dan ga je naar Ljouwert? Dan ga ik naar Leeuwarden, ja. Ja, maar dat hebben we nou ook al niet en ik ben wat erg mee bezig. Maar goed, gewoon de dokter zei, nou, die mama, dus dan ging je daarheen. En in welk ziekenhuis is dat? In de MCL. In Ljouwert? Ja. Maar dat dan in Snits minder meeskesteren, dat vind je dan net wichtig? Nou, dat laat er gewoon hoe mijn vrouw het zelf net naar huis. Dus in Ljouwert kan wij makkelijk naar de bus komen, maar in Snits net. Het maakt je alleen nog maar angstig. Hij in zijn ziekenhuis een operatie ondergingen maakt. Nee, ik vind het net zo wichtig. Dus je wil liever helemaal net weten hoeveel mensen sterven bij operaties in het ziekenhuis? Nee, daar ben ik net zo voor. Volgens mij gaat het gewoon over vertrouwen. Vertrouwen in de arts en vertrouwen in het ziekenhuis. Volgens mij is dat haast wichtiger dan cijfers. Ja, Riep, maar wat vies van de reacties? Nou goed, het laatste wat zijn we, dat is natuurlijk ook weer van. Hè. Je moet vertrouwen hebben in de dokter. Dat is zeker van mensen heel belangrijk. Maar wat mevrouw Van der Velde ook het goed had, die joeg ik van het gaat natuurlijk ook per aandoening. Dat begreep ik ook wel was. Ik kreeg wel zijn terug mevrouw de Graaf. Dat sterftecijfers is opgebouwd uit al die verschillende diagnosegroepen. En daar werd het op gebaseerd. Dus ik kan me voorstellen dat je nog wat verder inzoomen van wat heb ik en waar je dat goed inschreeuwen. En daar moet de ziekenhuizen dan ook maar van zien litten van het is op al die vlakken is het buurs goed en kun je vertrouwd terugten. En heel concreet, wat zullen jullie nou dwan bij deze cijfers? Bij die HSMR van 116 die dus absoluut naar onder een tam had? Nou ja, we hadden dus al heel veel actie ondernomen om die registratie goed te krijgen. En dat is dan meer op het technische vlak van wat hebben we net goed geregistreerd. En we gaan nou de komende tijd dwaanden. En daar haal je weg orenmeester van Boet het ziekenhuis bij om dat goed te bezien. Net alleen je eigen blik van we halen die dossiers boven water en wat is er gebeurd met patiënten. En kunnen we daar nog verbeteringen in ombrengen. Dus dan gaat het echt om de kwaliteit van zorg. En net alleen we focussen net alleen op registratie. We zullen wel degelijk kijken naar de zorg. Dat de mensen direct vertrouwen in hebben van het is net alleen nog maar even wat cijfers verhoren en dan ben we er. Nee, we zoeken naar de inhoud van de zorg. Oké, maar ik reed nog even heel kwart. Wat was toon nou eigenlijk dat er met deze cijfers dien wordt? Nou, ik vind die stap al hartstikke mooi dat er dossieronderzoek gebeurt. Dat gebeurt eigenlijk bij sterke gevallen van Lietse baby's bijvoorbeeld en het smiet een hele prot op. Maar trouwens, alle oren Friese ziekenhuizen bellen en elke site tot deze cijfers door ze meer onderzoek. Precies, nou dat is een hele mooie. En wij hopen vanzelfs dat in de rin van de jaren dat er steeds meer gegevens beschikbaar komen. Van hoe goed is de dokter, hoe vaak had er het al die wat vinden orenmeesken van diezelfde behandeling. En dat misschien de verzekerde dat verzamelt en dat er een soort van keuzehulp of stemwijzer uitkrijgen is. En misschien zelfs dat ze die besprekken kist met een huisdokter en dat die helpen kan om die cijfers te interpreteren en een goede kaart te maken. Dat zou misschien de toekomst wezen. Ik wil je hem dankzij van je komst hier net daar. Okay. Graag gedaan. Ik hiet jou daar zijn. We gaan nog één keer naar uw verslagjouwer Andries Bakker op het Jereveen. Andries, waar zit de naast die?
Ja, Douwe Amels, Arjen en ik met wat zachtjes op een biljarttoon praten, want er is kijk een presentatie in Jonkemie dwaande. Maar Douwe Amels, die ziet Jonkemie. Douwe, kom er even in. Du is nomineerd als talent van het jaar. Together met Aafke Soet, de reetriedster en hutfietster en zwemster Marit Steenbergen. Du is Europees kampioen heegspringen onder de 23 hier in 2013. Kat in het bakkie toch? Ja, ik hoop het wel inderdaad. Het is mijn eerste keer dat ik nomineerd ben en ik ben nu 22, dus het zal ook zeker mijn laatste keer wezen. Dus ja, ik hoop wel dat ik hem meeneem. Kampioen onder 23, Europees kampioen, dat is echt een hichtepunt voor mij. Ja, dat is inderdaad een hichtepunt. Onder 23, dat is de laatste categorie voor de senioren. En dat is gewoon een heel groot toernooi binnen de atletiek. En als dat kist winnen, dat is gewoon echt fantastisch. Dus dat is, dat is echt een hichtepunt. Ja. Spannend dus hoe het jonge oude in. Toch is een beetje tussen het indoorseizoen en het outdoorseizoen in. Dan mag hij nog pleert voor het Europees kampioenschap in Zurich. Hè? Nog wel spannend dus. Helst dat de limiet van 2026 is het? Ja, ik denk het wel. Het indoorseizoen is krek achter de rug. En ik ben weer Nederlands kampioen geworden. Dat wie ik het doel. En het doel voor het outdoorseizoen is inderdaad om die limiet van 2026 te springen. En om mij daarvoor te plaatsen, mij te plaatsen voor het Europees kampioenschap in Zurich. En ja, ik denk wel dat het gaat lukken. Dus mogelijk was het 2028, hè? Door Hest het al een keer hellen. Ja, inderdaad. En het is natuurlijk wel de bedoeling dat we na een flinke periode trainen nog iets heger moeten gaan. En 2026 zou dan wel haalbare kaart wezen. Succes in elk geval, Douwe. Dank u wel dat ze even gauw reageren woest. Ja, wij eindigen hier in Tial beginnaars naar Trinitas. Daar zul je dus alle prijzen nu trekken. Maar Andries, ik heb nog even heel kort een vraag. Andries. Sportman en sportvrouw willen. Ja. Nog even heel kort een vraag, maar er is een oeuvreprijs. Is daar ook al iets over bekend? Dat is nog net bekend. Er wordt hier in de Kuijergang wat praten over wat het hem met zo. Richard Schuil wordt neemt. En dat zou natuurlijk geweldig zijn. Hij is 40 hier, dit hier ophouden met het beachvolleybal. Heeft een rommelcarrière in 96 Olympisch kampioen geworden in Atlanta. Dus eigenlijk met Richard Schuil dat worden. Oké, morgen is er meer op radio en televisie. Alles dus over het sportgala daar op het Jereveen. En Safir, morgen zullen we het ook hier in dit programma in Bient over de mode. Hans Noordstrand is dan te gast en hij is de enigste couturier van Friesland. Maar weet ontan van nou nog een hele gezellige jongen. Dag.